is een hondje, ja. Die is schattig. Oh, wat een poppie, hè? Voorzichtig, wist net als Maaierkist. Hoi, leven. Ja, die moet even wachten op een baas. Baas komt zo weg. Ja, nee, mem, dat wordt een handje. Ik vind een beetje gevaarlijk. Zo, die is toch. Of mem tilt die of een handje. Nou, hou die moed bij. Lois boet pindakaas. En Ilde boer? Vlakken toch? Vlakken toch? Of was het appelstroop? Appelsjerp? Best. Ken je nog hoors? Nou, je wie ik al een beetje bang voor. Want Ilde die vindt appelscherp het heen zo lekker. En ze zijn al vlakken. Maar waar had mijn ballen? Hast du mijn bal inpikt? Poesje, kom on. Was net een poeskep, hè? Een poes onder het zon. Een beetje... Hé, dat ken je, hè?